Allee, ja, ik heb schrik voor Bjorn. Ik denk, nou ja, volgens mij ben je dan bang, hè? Als je dat zegt, schrik. Dat vind ik best wel heftig, weet je wel. Jonge meiden, weet je wel. En die zo worden geïntimideerd door één... Hij voelt dat. Zwerver. Veel praatjes, maar... Maar ze zeggen altijd, blaffende honden bijten niet, toch? Dus... Ja, die blaft enkel, ja, inderdaad. En om het vuur nog wat extra op te stoken, vertelt Mark ook nog het grote geheim van zijn oude kamp. Namelijk dat Björn op dag 1, zonder dat iemand het zag, eitjes achterover heeft gedrukt. Oh, ik zweer. En dat ze die 's avonds stiekem hebben opgegeten. Eet smakelijk. Oh, is lekker of niet? Iedereen is wel te genieten. Ik heb echt op een tooi 12 mensen zo blij zien kijken met één ei. Iedereen heeft eten. Een simpel verhaal over eitjes. Maar vertelt aan eilandbewoners die toch al een kort lontje hebben. Maar je gaat me leren kennen deze dag, ik zeg u dat. Niet aankomen, over mijn lek. Ja, zie niet, maar die durven. En als Björn dan langsloopt... Hé, Björn! ...ontploft de boel. Kom eens. Ja, kom eens. Ik kom gewoon aanlopen voor wat water en dan roept er iemand. Hé, hey, Björn, kom eens hier, jij. Oké, ik kom niet. Ik ga gewoon water halen. Zo, ik kom niet. Ik ben geen hond. Ik moet niet zo geroepen worden. Ik moet niet beveeld worden. Je hebt fucking al die eieren opgezeten. Mag ik door als water? Nee, zeker niet. Zeker niet. Als jij vreten gaat stelen van iedereen. Waar zijn die noedels? Waar zijn die eten? Waar is die serietje die waar is die fucking eten? Nee, ik ben hier. Waar is die fucking eten? Van mij blijven. Ja, en anders waar? Van mij blijven. Anders waar? Van mij blijven. Anders waar? Er zijn ook vrouwen die bang zijn, hè? Het hysterische gekrijs is over het hele eiland te horen. Maar Björn laat zich niet intimideren. En daardoor worden zijn belagers nog bozer. Waar is alles wat je hebt gepikt van iedereen? En blijf zo niet kijken naar alles. Je krijgt direct een schopje op van mij, maat. Wat zit jij? Hoe zo van? Ik denk dat er een op de brandstapel gegooid wordt vanavond. Ik heb bang, ja, nee, ik heb echt bang dat als dit verder gaat, dat iemand gewoon naar huis gestuurd gaat worden. Denk ik echt. Ik ga nu door. Gaat je door, maar wij gaan mee naar uw kamp. En uw kamp gaat leeg worden gehaald. Leeg. Empty. Kent je dat, empty? Die gaat leeg. Raak hem niet aan, man. Raak hem niet aan. Ik zweer je, ik ga je echt een goede oude kanker bekken. Wat? Fucking verdomme. Kijk, je hebt verkeersagressie, dan zetten ze ook een wagen dwars, hè. Loopt het dan uit de hand? Dikwijls wel, hè. Maar ik ga u naaien, guys. Ik ga u naaien, vrienden. Wat maar. Ik ga je onder de fucking boven. Dat moet je ja, doen. Dat ga je zeker doen, motherfucking. Als dit soort mensen mij komt intimideren en op zo'n manier tekeer gaan en staan roepen en staan tieren, dat is onmacht. Dat is gewoon onmacht. Kom, nu gaan we echt heel dat kamp leeg roepen. Ze weten het inmiddels zeker. Een kamp dat eitjes achterover drukt, heeft vast meer eten verborgen. Ik denk dat wij even moeten praten, dames. Ik heb juist jullie leader of de kinderdaycare gesproken. Jullie mogen alvast beginnen met allemaal jullie tas één voor één allemaal hier leeg te maken. Dat gaan we niet doen. Terwijl iedereen heeft gevraagd waar zijn die eieren, hebben jullie allemaal jullie bek gehouden. En net als met Mark komen er mensen binnenstormen en beginnen gelijk te schreeuwen en al. Toevallig zat ik daar in een hoekje en was ik dus het target. Jullie laten jullie intimideren door één persoon. Mooi alleen op zondag eten, nummertje trek voor een kokosnoot. Zijn jullie allemaal niet meer bakkie geworden hier op dit eiland? Of ik stond daar zelf ook achter. Jij zit het skonte lekker van de groep. Jij bent degene die die eieren in de tas heeft gesmokkeld. Uw kleren stokken aan het op een normale manier. Dus jij laat jullie eten boven te halen uithongeren. Dan. Jullie hebben genoeg gegeten, uithongeren. Toch? Er werd echt van alles geschreeuwd. Ik probeer op dat moment echt mindset op nul te zetten. En ze schreeuwen gooien allerlei dingen naar je toe. Maar op dat moment probeer ik het echt even uit te zetten. Ja. Wij hebben ons eten gewoon goed bewaard. Groeidieren, nu! Ja, nu! Wanneer mensen honger waren aan lijden en vroegen waar die fucking eieren waren, zat je daar gelijk in op anderhalve garen. Dus. Nee, ik probeer niks meer. Nee. Ik hoef helemaal niet rustig te doen. Ik ga zeker roepen. Want mensen hebben hier 1000 keer gevraagd waar de fuck zijn die eieren. En niemand wist dat. En nu ineens, hun hebben dit gegeten, jullie hebben dat gauw dit achter gedaan. Klaar. Ik ben niet hier een of andere Jan of Piet. Of wie je denkt dat ik ben. Ik ben maar die shit uit de aarde. Gewoon gezegd hoor, dat ze deze woorden brengen. Nee, kom. Ja, het is hetzelfde dier. Nee, Cindy, dit gaan we niet doen. Jullie zijn niet. Nee, dit gaat niet gebeuren. Breng eraf. Dit gaat mee, schat, dit wordt gedeeld. Jullie hebben jullie eieren gehad. Dit wordt niet gedeeld, wij hebben die bananen. Wat gaat je nou fucking doen? We hebben die eerlijk gevonden, joh. Ja, je hebt die eieren
eerlijk gevonden. Cindy, echt niet. Ik laat u niet gaan met die bananen, oké? Okay? Ik heb ook honger. Ik ga... Ja, we hebben allemaal honger! Dan moet je... Hallo, mensen zijn hier aan het haken. Ben niet aanraken. Ik ga niet weg met mij bananen. Niet fucking aanraken! Blijf van me af. Niet, zomaar. Blijf van me af. Wat zijn mijn bananen? Raak me aan dan. Nee. Raak mij fucking aan en ik word wacko. Ik ga echt wacko worden. Raak me aan. Loop mee. Ja, wacht even, we moeten nog mensen iets. Moeten jullie nog iets hebben? Nog iets hebben, mensen. Pak dan nu. En alsof het allemaal nog niet erg genoeg is, komt Orlando zich er ook nog mee bemoeien. Niet aanraken, man. Waarom niet? Zijn mijn mannen. Orlando, vanaf het moment dat hij neus aan neus kwam en dat hij mij nog een schop gaf toen ik wegging, zo'n gedrag kan ik nooit tolereren of nooit goedkeuren. Nu ben ik er klaar mee. Het is veel zeker het liefst al, hè, als je uit iemands kamp dit zo gaat plunderen. Ja. Ja, nou ja, dit is inbreken in plaats van een fietsje wegnemen. Dit vind ik veel zieker. Steve is er klaar mee. Eerst worden belaagd door een groep en daarna nog een schop nakrijgen. Voor hem is het einde verhaal. Kort zot, ik heb honger. Ik krijg een schop van die Orlando. Ze stelen ons bananen. Ik ga naar huis. Ik heb het gat. Gast. Nee. Sorry dat ik net wil tikken. Nee. Maar dat gaat in het begin was die bananen, gaan terugkomen. Ik ga ervoor zorgen dat die bananen terugkomen, ja? Hebben jullie bananen? We hebben dat gewoon gepakt, man. We hebben gepakt. Je mag ook geen eten jatten. Ja, maar dat hebben ze de eerste dag ook gedaan. Dus we hebben nu dit genomen. En dan wordt deze gedeeld, zoals die eieren ook gedeeld hadden moeten worden. Voilà. Bjorn was hier, die hebben we eerst even zijn broek laten kakken, want die is erna weggelopen, omdat hij de confrontatie niet aan kan. Toen hij naar kamp ging, gaan daarachter, dezelfde poesjes. Maar wij hebben dit, wij hebben dat. Ik zou je fucking bakken, zegt man. Die tassen eieren gegeven. Op het strand is het weer rustig. En Steve probeert te begrijpen wat er zich net heeft afgespeeld. Volgens mij gaat Mark dat gezegd hebben daar in dat kamp. Dus waarom worden wij nu geviseerd? Omdat daar in de trop gedorpt wordt dat wij de eieren hebben. En eieren, dat is precies, ik weet niet wat, maar dat is maar een ei. Kijk, jij pakt de Jerry, die stond zo tegenover. Jerry, dat is zo'n klein man. Je stond zo tegenover. Dan kom ik ertussen. Ja. En op een gegeven moment zie ik achter hem aanrennen. Ja. Nee. Op een gegeven moment zie ik achter hem aanrennen. En dan denk ik bij zo, oké, dan haak ik je even voilà, schoon. En dan geef je mij een schop en dat is allemaal normaal. Dat is geen schop, dat is een haak. Dat is een schop. Dat is een haak. Dat is een schop. Dus, Orlando, je moet wel ook reageren. Hij loopt niet weg met het bananen. Het is een georganiseerde diefstal. Ik wist niet eens wat er gaande was. Dat is het gedaan. Ik laat me niet onderuit trappen door een medekandidaat dat gaat. Ook in deze mini-maatschappij op Million Dollar Island gelden bepaalde regels en wetten. De actie van Shani, Jericho, Cindy en Orlando past hier niet in. En heeft dan ook grote gevolgen. Seriously? Ik ben op zoek naar een paar mensen. Shani. Ja. Cindy. Jericho. En Orlando. Zijn jullie van mij? Ja. Ik ga er eigenlijk gewoon een hele korte boodschap van maken. Fysiek geweld. Dat wist ik van tevoren, dat kan niet. En intimidatie ook niet. En dat zal iedereen anders interpreteren. Maar wij hebben wel regels hier op het eiland, Million Dollar Island. Dat is heel duidelijk gemaakt van oké, dat is absoluut iets wat we niet willen. Wat wel gebeurd is. Dus we hebben eigenlijk geen andere keuze dan dat jullie van het eiland moeten. Wauw. De regels zijn duidelijk. En het viertal kan de tassen pakken. Allemaal. Alle vier. Iedereen? Ik snap dat wat ik heb gedaan niet kan, hè. Dat snap ik. Weet je, maar weet je, dat is misschien de straatmentaliteit in mij, maar ik verdedig mijn mensen. Niks schattig. Alles wordt goed door. Orlando schijnt zich ook gemengd te hebben. Orlando, Shani en Jericho. Die vriend van Evalisa. Nee. Ja. Een paar dagen geleden bloeide er nog wat moois op tussen Lisa en Orlando. Vanaf vandaag zal Lisa solo verder moeten. Ik ben een beetje in shock of zo, denk ik. Ben ik ook. Maar zoals ik al zei, laat hij geen emotioneel afmaken. Maar... En you got this. Jij gaat me roken. Niet dus. Het laatste wat ik aan jullie ga vragen is jullie polsbandjes. Die jij niet hebt, hè, Shani? Ik was al niks meer waard. Dit is mijn 21. 84 en die van Glenn 96. En die van Steffi 43. Jullie mogen de boot op. Dank je. Tot slag. Met het achterlaten van hun bandjes is Million Dollar Island een aantal heethoofden kwijtgeraakt. Gelukkig is Steve wel gebleven.